Hallo, ik ben Wilma. Ik heb een patroon ontwikkeld, de gehaakte poppetjes in Zeelse kledingdracht. Ik ga het in dit filmpje uitleggen hoe je de muts moet haken van het Zeels meisje. Het is deze muts. U moet daarbij het eerste filmpje volgen. Dat is de basismuts. Dat leg ik uit in het eerste filmpje. In dit filmpje gaan we verder met de muts voor het Zeels meisje. Het begint uiteraard met een lus. En nu gaat u vastzetten aan het daagse muts. Bij die daagse muts heeft u op een gegeven moment in de achterste lusjes moeten haken. Dat wordt daar dan ook uitgelegd. Zodat hij en omklapt. En dat u aan de andere kant lusjes overhoudt waar u op verder kan haken. Dat zijn deze lusjes. En daar hecht u hem aan vast. Zo staat het ook in het patroon beschreven. Daar hecht u hem aan vast. Aan die achterste lusjes. Nog een keer laten zien. Dat is trouwens de verkeerde. Ook lusje maar niet. Hier. Ziet u? Ik zal nog kijken of die dichtbij nog beter laat zien. Die lusjes die overblijven aan de achterkant van de muts. De voorste lusjes in principe. Van de toer, van de basismuts. Daar hecht u hem aan vast. En dan doet u een halve vaste. Dus het aanhechten is eigenlijk gelijk ook die halve vaste. Zo staat het niet zozeer in het patroon. Want dan zou je hem nog een keer een halve vaste moeten doen. Maar dat is niet nodig. Een halve vaste. Dan doet u in het volgende lusje een vaste. En in het volgende lusje doet u 2 halve stokjes. Dus 2 halve stokjes in één en dezelfde lus. Het gaat best makkelijk om in die lus verder te haken. Dat is best te doen. Dan 2 stokjes in de daaropvolgende lus. In het vorige filmpje lag ik al uit dat er vrij strak gehaakt wordt. Omdat de poppetjes waar het op gaan ook vrij strak gehaakt zijn. 2 stokjes. De daaropvolgende doet u 3 dubbele stokjes. Dus dat is met 2 omslagen. Dus 3 dubbele stokjes in één en dezelfde lus haken. 2, 3. Even draad pakken, want hij wil niet wat ik wil. Kijk of het zo wat beter gaat. Ik had 1 dubbel stokje. Nu nog 2 dubbelstokjes. Dus in totaal 3 dubbele stokjes. Oh, eens even uit beeld. Dan doet u weer 2 stokjes in de daaropvolgende lus. Dus weer gewone stokjes. 2 in dezelfde lus.
En 2 halve stokjes in het daaropvolgende. Oh, dat was een hele, dat is niet de bedoeling. Een halve zijn dus gelijk door 3 gaan. In één keer afhaken, zoals u weet. En weer 1 vaste. Dan gaat u vervolgens 6 halve vaste in de 6 opeenvolgende lusjes haken. En haakt die los. Wat losser dan dat u gewend bent. Dat is een beetje lastig, maar dat is voor de volgende toer die u gaat doen. En als u dat te vast haakt, dan is het helemaal moeilijk om er doorheen te komen. Ik heb er tenminste altijd moeite mee. We zullen zien of dat dadelijk ook zo is. Dus een beetje losjes haken deze. Zes vaste of halve vaste. De daaropvolgende gaat u weer een vaste haken. En u kan eigenlijk gewoon het patroon volgen als u die bij u heeft. Daaropvolgende 2 halve stokjes. En dan weer in de daaropvolgende lus 2 stokjes. Dan doet u 3 dubbele stokjes. Oh. Mocht u denken van, wat is het toch te klungelen? Dat is omdat ik mijn camera, die staat op een standaard. En ik zit voor de camera te haken en ik kijk door het beeld van die camera. Dus ik zit niet op mijn eigen handen te kijken, maar via het tv-schermpje van de camera. En dat is een klein beetje onhandig. Maar ja, ik zal het er zo mee moeten doen. Ik had 3 dubbele stokjes gehaakt. Ik ga weer 2 gewone stokjes in de daaropvolgende lus doen. En 2 halve stokjes in de daaropvolgende. Oh. Nu ziet u dat het best wel goed gaat. In die lusjes. En dan een vaste. En dan eindigen we met een halve vaste. En ik ben erachter gekomen dat dat niet op elk patroon goed aangegeven staat. Daar hebben we dus herdrukken altijd voor. In gewone boeken kom je dat ook wel eens tegen, dat in de herdruk, dat het dan verbeterd wordt. Nou, dat is bij mij ook zo. Heeft u een oude patroon, staat er niet zo goed in. Heeft u een nieuwe patroon, dan zal het er wel in staan. Dus u eindigt met een halve vaste. En dan doet u weer de beroemde keerlossen. Want dan gaan we naar de volgende toer. Kijk, het wordt al wat. Ziet u, u krijgt dan een beetje de flap. Nou, is er een verschil tussen protestants en katholiek? Ik weet niet welke de grote mutsen hebben en welke de kleine. Ik dacht dat de protestant klein was en de grote, of de katholiek is dan, de grote flappen. Dat weet ik niet zeker hoor.
Maar dan zou dit protestants kunnen zijn. En als we katholiek gaan doen, gaan we de volgende toer doen. Maar ik vind het gewoon leuk om altijd groot te doen. Het oogt wat beter. En we noemen het gewoon een Zeels meisje. Nou, de keer lossen. Tweede toer. Een halve vaste overslaan. 4 halve stokjes. Nu gaat u gewoon weer in elke steek die stokjes doen. Dus die halve vaste slaan we over. En dan gaan we in de volgende een half stokje doen. Heeft u dat ook, dat het altijd wat stroever gaat dan de gewone stokjes en de gewone vaste? Als het door 3 tegelijk moet. Ik wel. Maar dat geeft niet. We gaan gewoon door. Ziet u, ik zit nu gewoon weer in elke steek een half stokje te haken. Ondanks dat ik het zelf ontworpen heb, moet ik ook altijd nog op het patroon kijken. Want sommigen vonden het ingewikkeld patroon. Nou, dat is ook zo. Je moet steeds kijken wat je ook alweer moet doen. 3 stokjes, 3 halve stokjes, 2 vaste. Dus we gaan 3 stokjes doen. Als u een nog grotere kap wil hebben, dan zouden die 3 stokjes 3 dubbele stokjes kunnen zijn. Wordt de kap nog groter. Even kijken, 3 stokjes, 3 halve stokjes. Oh. Die vervelende halve stokjes die je nooit in één keer soepel af kan haken. Maar ja, wat wel een mooie steek is. Zo. Dan gaat u 2 vaste doen, maar die doet u 2 vaste in één en dezelfde vaste. Even draad bij pakken. En dan nog een vaste. En dan 6 halve vaste in die vorige 6 halve vaste. En als je dat dan inderdaad wat soepeler gehaakt hebt, dan zal je zien dat het wat eenvoudiger gaat. Nu hoeven ze niet meer zo soepel te doen hoor. Want in een halve vaste is het altijd wat nog stugger haken. Drie. En dat is 6. Dan gaan we weer een vaste doen. Twee vaste in dezelfde vaste. Drie halve stokjes. Dus in principe gaan we nu spiegelbeeld van de vorige toer.
3 stokjes. En 4 halve stokjes. Terug. En een halve vaste. En dan hebben we hem. Knippen we de draad door. En zie je de muts voor het Zeels meisje. Kijk. De draden die eraan hangen, die kan u gebruiken om het vast te zetten. Dus u zet hem sowieso hier op de punt vast. Zet hem even bij het haar vast. Als u hem bij het haar vastzet, dan kan u gelijktijdig, ik zal hem even zo neerzetten, de spiegels eraan doen. De spiegel die wij eraan doen, daar bedoel ik deze mee. Ziet u? En wij gebruiken daarvoor een goudkleurig leereindje. Zo is die nog in originele staat. Normaal gesproken leg je daar een veter in en dan klem je hem dicht. Maar wij gaan niks dicht klemmen, wij gaan het juist openklemmen, openmaken. Je gaat vrij eenvoudig als je een tangetje hebt. Even open buigen. Even helemaal plat maken. Het oogje zit er al aan. En dan naai hem er gelijk aan vast. En dan heeft het Zeelse meisje ook de spiegels. Wat u ook doet bij het Zeels meisje is iets van 25 volgens mij losse haken. En dan zet u dat in het middelste gaatje vast, zodat u hem op kan hangen. Als u hem op wil hangen natuurlijk. En de meesten willen dat wel. Dan geeft ze nog een bloedkoralen ketting, het Zeelse meisje. Hier is die gehaakt. Maar dat kan natuurlijk ook met kralen. En daarom heb ik bij dit poppetje, toen ik het mondje deed beduren, de rode draad laten hangen. Zodat ik er nog kralen aan kan rijgen. Zodat ze een ketting krijgt. Op patroon staat ook de Schouwse doek. Die u dan kan haken. Die kan overigens in alle kleuren. Hè? Hier is die groen, maar u kan alle kleuren die u mooi vindt, die doek maken. Dat is niet afhankelijk. En dan is het Zeelse meisje klaar. Ik wens u veel succes. Het patroon is bij mij in de winkel te verkrijgen. In Burghaamstede, het Vingeroetje. www.vingeroetje.nl. Dan kan u ook het patroon eventueel bestellen. Dan krijgt u via de mail instructies van wat te doen. Graag tot ziens.